Ga zitten. Dank u. Dag Dirk. Dag. Herkent jij hem niet? Pa, dat is Leen. Uw dokter. Wie is er ziek? Jij, papa. Ik heb geen koorts. Dirk, je hebt Alzheimer en ik ben hier om te praten over jouw euthanasie. Euthanasie? Je hebt mij dat gevraagd. Wat heb ik? Alzheimer. Leen, kun je wat informatie geven over? We gaan eten, hè. We hebben juist gegeten, Dad. Ik heb honger. Slechte dag. Als hij niet helder is op het moment van de euthanasie, dan kan het niet doorgaan. En als hij blijft achteruit gaan? De wet is daar heel duidelijk in. Als hij niet helder is, gaat het niet door.